Goeiedag. Joost, je ook wel uit als een topcoureur. Ja, dat ben ik echt. En ben je van een rodeo-klasse of niet? Ja. Dat vind ik het mooiste, hè. Lekker roeg, hè. Lekker even de plat voor. Even er maar in zetten. Ja, prachtig mooi, nou. Maar ben je net vast oud voor al die rammerij? Nou, ze hebben me verteld, als je een beetje zoom bent, dan kun je met 100 echt nou worden krassen. Waar is de gemeenste van stel? Ouwe, met al die werken hoor. Jonas. Hoe goed het nou? Die worden jongens, hè. Die vernielen al in mijn auto. Maar straks weer? Gaat met je gaan. Dan gaan we eruit bij. En dit is jouw dochter, hè? Ja, Dat is mijn dochter. Dus nou is het van in huid, zeker? volgens mij wel, dat zeiden ze van me. Ja, had ze van mij ook dingen zeker. Ja. Ik snap het ook niet. Ik had het zijn net doen. Net leeuwen, maar ja, dat is een bij Bijn toch, hè? Ja. Bijn wil dat net leeuwen. Later dan denken ze van, ik het maar nooit dingen. Maar ze is nou wel best wel knap, hè? Hoe kan dat dan van jou? Dat had ze van de heid, hè? Ja? Dat ken je niet meer zo, nou? Maar de kerst nou straks dus nog in je race van. Ja, Masterstad. Wat is dat voor race? Masterstad, dat is een afvalrace. En ja, we hebben maar één bangeracties, dus net vol gaat in de stilstaande houden, maar voor de rest maar alles plat. Gewoon rachen en batsen, en oorlel in omdrukken, en idioten er op een kop. En iedereen vindt het al machtig mooi. Gewoon dat er nog maar een paar opblijven. Maar dit wat ik wel een enorme kickje aan, toch, Sux? Of net? Ja. Best wel wat adrenaline, ja. Is dat zo? Ja, hier viel het al mee, dat is wat harder, hè. We zijn nu klaar voor de strijd. De zak even om. De zak even om? Ja, de zak even om. Hè. Dan wordt alles zo smerig en zo. Dan belaaien we met frommertje. Hè. Mooi helpen wordt de wijn klaar. Dat doen we mooi. We hebben het veel net ik terug. Scheer niet meer binnen. Ik kan de wijn brengen en weer opladen. Dan heb je in ieder geval Om en om, zo makkelijk? Om en om, zei je.
lang is het lien dat jou dit dien, hè? Nou, ik heb wel vaak slutsen en zo. Nou, dat is, ik ben nu goed 90. En ja, toen weer om de 20 keer heen. Je laat zoveel vaak, dat is vierende voorlaat, dat is schande. Ja? Ja, ze maken er een rotzooi van. Ja, dit is een roeg. Vroeger wie dat heel oors. Ja, ze zijn volle roeger nou. Ja, roeg. Ik heb vroeger zo gediend. Ja. Waar wie dat dan? Waar dien jou? Hè? In Achlem. Bij familie, bij een oomke van mij. Ja. Kom uit Verenigd. Meer op een fiets. Hoe laat ben je van de Moonfut gegaan? Zo'n horen ben ik op een fiets stapt. Een kwartier een jaar en een weekje. Het is nostalgie en mijn broodmeester spreekt het aan. Ja. Maar dat leeft wel, hè? Ja, ik denk het ook wel. Het is vooral op zijn warpsfeest, dan dit wordt apart, het loopt mensen en ik heb een dankbare broek van mooi. Ik vind het geweldig, een prachtige mooi. Oh, we zijn volle gek bammen krijgen. Ja, maar dit is kijk mijn werk, hè. Ik ben zelf boer, ik vind dit prachtig. Hè. Ja. Prachtig, ja. Ik ben echt een veeboer, maar ik vind dit ook leuk. Ik had het weer op een kopje, maar ik ben niet te fanatiek, hè. Dat is punt, hè. De hele Kruijbouwstreek, dat is de Beeld en Uurstiegebied en Dongerreel en in Gereensland overal. Die hele noordelijke kleihoeken, akkerbouwhoeken, dat was vlaagtbouw en dat was robbelen. Toen, maar dan praat ik voor naar de oorlog, dat met op deze manier die voor de oorlog en na de oorlog. Ja, jou zwittert erop. Ja, maar ik ben net een werkman. Ik ga gierlijk klompen, man. Ik ben koopman. Ja. En dan ben je net gewend om te werken. Die man met zwarte klompen, man. Die bent 20 kilo lichter en die verrot de hele dag terug. Hè. Zo, wij rennen van A naar B en praten piepvol. En ja, dan is het wat oors dit werk. Dit komt er wel op aan, hè? Ja, je krijgt spierballen van. Zie je wel? Je doel. 20, maar dan heb je nog spierballen. Nou, komt alleen nog van de roepel in. Goed zelf, hè, met mij. Best aan het oefenen in West, of? Hey. Ik ben meestal steun jongens let aan het roepelen, maar dat is heel wat anders zeker. Steun jongens let. Dan wordt mijn vrouw wel eens roepelen. Door de week houden we dat net op 10. Rustig blijven, midden op het padje blijven, gebeurt je hem helemaal niks, beloof ik. Alle klaar voor? Ja. Goed zo. Gavi. Wij zijn nou omtrent 2 maanden geleden begonnen. De meesten poer vreemd van ander. En we kennen binnen nou 3 weken als de blom met een ander. Nou, kom maar. Gaan we. Vol gas. Avond nooit vergeten. Hopen die ik dat dus kan vliegen en zwarte haan. Van die eerste dus toen wij naar huis toe gaan. Oh, ik ken wel van Jank of niet. Prachtig. Dat mensen zo genieten van dit. Gewoon geweldig. Hier doe je het voor. Dat is geweldig.
Ik heb hele slechte berichten gekregen. Maar dit is geweldig, super. Ja? Ja, ik begin echt weer op te leven. Ik laat de kop ook niet hangen. Nee. Nou, ik geniet ervan. Maar mooi, dat is de bedoeling. En dat is super. Hoe lang is het lien dat je op het geweest bent? Hè? Nou, ik loop wel 30 jaar. Nou, ik ben wel eens met mijn dochter hier geweest naar Zwarte Haan, even in de auto. Maar op de ding nooit. Nooit. Nee, staat 4 kamer je net? Nee, van huis naar de winkel en van de winkel naar huis. En dat durf ik niet alleen. Dus nou met de motormuzen ben je weer op een paard? Nou ben ik weer op een paard. Nou kun je weer eens aansteken. Toevallig las ik 2 weken geleden in een Stienser omroep dat ook daar een scootmobielclubje komt. Nou, dat is de bedoeling van dit alles. Eruit. Genieten. Wij zijn klooikluten. En wij zijn zo, als wij de zee niet ruiken kennen, dan waren wij zo onwennig als een kat. Wij horen op het beeld thuis. Ja, mijn dochter die haar en make-up mooi in de pronk. Straks een mooie jurk aan. Ja, dan gaat het straks gebeuren. Dan gaat het los. Jij bent aan de beurt hoor. Annelie moet zo weg. Ik weet alleen dat ze gaat trouwen vandaag. Maar verder weet ik het ook niet. Maar het is wat een bijzondere bruiloft, Joe, toch? Het is een hele bijzondere bruiloft, ja natuurlijk. Ik heb maar 1 dochter, hè. En ja, die was vandaag weggegeven, officieel. Nou, zien, er komt hier aan zijn koets van Babbery, die meid dan, wat al voor televisie komt. Nou, die komt hierheen en daar gaan ze in trouwen. Met hele 3 grote limousines, van die hele grote dingen. Daar kennen er man of 14 in. Nou, dat komt. Hij zag er wel heel vaak naartoe natuurlijk, naar die programma toe. Maar dat vond hij hartstikke leuk natuurlijk. En nou, toen zei hij al, papa, als ik trouwen wil, zei hij, ga ik daarin trouwen. Maar als je jongen, als dat doen wil, dan moet je dat doen. En zodoende is hij daarin komen. En die koets maakt nog helemaal uit Den Haag waar je nog heen die moet helemaal uit Den Haag weg, hier naartoe. En dat het ongeveer goed wezen moet hij nou hier achter op de Niro-terrein staan. Ik zei even, laat het sprookje beginnen. Ja. Zie die drollen? Jacob, zie je nou uit, wat doe je dan nou? Bust ja of bust niet? Kun je nou zeggen, jongen? Vrijgezellig man is ook lekker. Ja, maar de feestje gaat... Kun je alle 4 meer krijgen als rust? Kun je elke keer daar heen en daar heen? Gaat de deur, jongen? Kun je dit niet ervan afhalen? We zeggen, doe het nou niet. Oké, nou, dan maar. Hup. Karren met die handel. Karren maar. Karren maar. We will both discover our friends turn into lovers when I make love to you. Tonight I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shine. Distance between us. What I want most to do is to get close to you. Tonight I celebrate my love.
Kun je mij uitlezen wat je dorst? Ja, van alles. Een beetje vakken vullen, mensen helpen. Advies aan. Het is maar kijk wat ze vragen. Kunt u het vinden? Ik vind het wel leuk om te zoeken. Ja, nee, prima. Maar dan anders help ik even. Via de stichting Werk ben je ter laan gekomen. En daar ga ik online van, nou, ik wil eigenlijk wat in de maatschappij doen. En ze ben gewoon op ziek doen. Ik ga wel een idee op jou van, ik wil je wel eigenlijk wel te werken. Kun je me dat tot samenbrengen? Nou, dat gaan ze niet. En waarom hoeft je zo graag in een bouwmarkt aan het werk? Ja, het is al je schroefjes, boertjes vind ik leuk, boormachines en dat soort dingetjes. Alles wat eigenlijk in een bouwmarkt is, vind ik leuk. Goedemiddag. Die moet er wel gaan. Van 1,5 meter of 2 meter. Halverwege in het middenpad, zeg maar. Hoe lang ik hier werk, dat is zo'n hier. En ik werk hier 4 dagen. In het begin weer het 1 dag en later 2 dagen. En zo is het uitbreid als het ware. Maar zoeken de meesten niet raar op dat je in een rolstoel zit? In het begin wel. Ja? In het begin wel. Van, oh, werk je hier? Ja, ik werk hier. Heel apart is dat even. Maar het gebeurt af en toe nog wel, ja. Dat mensen me naar die zorgen en dat mijn collega naast me zit. En dan vragen ze het om een collega, terwijl dat ze een technische vraag hebben, dan moet ik er toch weer beantwoorden. Want dan wist hier alles? Ja, ik weet hier alles. Is er een collega die me even kan helpen in pad 38? Het is een hele fijne collega en we hebben een hoop lol. Heel klantvriendelijk. En hij wordt ook door de klanten gewoon gezocht. Ja, ik vind het heel knap dat iemand in zijn situatie dus toch een mogelijkheid ziet om zo in de maatschappij mee te draaien. Hoe ben de collega's van jou hier? Ja, die vinden het prachtig. Die gaan skik naar me. Ja? En die gaan me gewoon soms wel eens bij de poort. En dan zeggen ze, ja, je mag even in pad 42 komen, want er zit een leuke vrouw of zo, of dat soort dingetjes. Ja. Oh, dus dat parkeer ik? Ja, dat doen ze hier wel eens. Goedemiddag. Ja, hoe bijzonder. Ja, ik vind het leuk. En ja, bijzonder vind ik een groot woord. Ik vind het gewoon leuk dat ik in de maatschappij ben. En dat ik mijn gewoon een normale collega aan het werk ben. En niks bijzonders. Hoe belangrijk is het voor jou? Ja, voor mij heel belangrijk. Ja. Kom eens. Kom eens. Hij wil net, dan zou ze het altijd beleven. Verstoor ik klaar? Kom. Kom eens. Hij is vanmorgen al weestje. Kom. Zo. Nou, voetje vanken. Een dik trombun. Het is de best in Londen. Ik ben er klaar voor. Heb je er altijd zo mooi waar bij? Nee, net altijd. Als het geen waar is, dan pak ik wel de Land Cruiser. Nou. Zo ben dan ik bij. Ik ben een modern boer, maar dit vind ik wel mooi. Dus je bent een mooi waarcowboy? Ja, een mooi waarcowboy, ja. Dat bedoel ik. Hier maar in. Nou, ik ken het zo goed waardje. Het is een echt mierenmachine. Geduld is een schone zaak, Foekje. Klak, hup, hup. Goed. Tijd is geld, Foekje.
vrouwlie. Kom maar. Harry, hop. Hush. Voel je de zwist nou al? Moet het werk dan beginnen? Jouke, kom maar. Moet je hier weer. Hey, hop. Hoeveel kei moet er nou weer naar de stal? Een liedje 300, ik ben een paar droeg, ik ben 300 kei en ik ben 274 ongeveer. Nou ben ik gewoon wel heel veel fut, hè? Hoe krijg je die hier nou in, hè? Ja, ik ga er eens op, ik vlieg er achterheen, ik volg al op en dan flink er wat achteraf. Ik heb de gasten thuis, de file is langer dan, dan is het wel. Het is alleen kei. Ze weten toch een paardje? Ze weten het paard. Maar ze hebben geen haast. Dit is veel te mooi waar. De dames denken van, wat moeten we nog ben? Ik vind het mooiste wat er is, ja. Ja, ik ben graag in het land met de kei. En die hond die is het vervakt, maar die snapt het net helemaal. Maar het hinder en de hond te jaren, dan vinden ze het allebei leuk. Dan heeft het vooral erheen en dan denkt hij, ja, nog weet het gebeuren. En die kei weet het ook. Had ik rende keer, nou, die kei je waait zien en had ik op het hinder ben, ik dreigt rennen. Ze rennen dreigt naar huis. Ja, er gaan verschillende knapjes om, hè? Hier hebben we meest wat antiek staan, maar ja, dat is ook gebeurd. Het antiek is helemaal gebeurd. Dus. Nou. Dit was hier die appelfabriek vroeger, toen ik het kocht. Nou ja, dit stier vol met eethoeken al hier. Wat dat dan hier als je ophouden, dan ja. Ja, want je hoorde haast op, vertel. Ja, ik ging de winter net weer in met mijn vrouw. Mijn vrouw had een paar keer zwiel ontsteken gewoon. Maar dan is het kantje boord en dat maar net weg. Dus we gingen voor de winter, het wordt verkocht voor de winter of we gingen dicht. En dan maar via internet misschien wat verkeerd of zo. Ja. Dat ja. Nou, dan komen we weer in een nieuw gedeelte. Zo, dit is ook interessant. Of interessant, dit is een tuig van een hondenkar. Je had een hond in dan. Dat is zo'n apart spel, dat ik vroeger altijd. En dat wisten de mensen ook wel. Maar je had dus wel goede tien hoor. Ja, bliksekaters. Ja, maar je toen in Innerstadelijk wie, hè, was toch. Je wie niet van eerst? Ja, zeker. Gewoon niet op kermis gaan. Een goed keer eethoekje of een eethoekje, een bankje, een banksteltje, een sabbat heen. Ja. Maar ja, toen kwam de kringloopwinkel. Maar daar had ik vroeger wel moeite mee, maar nog net meer. Hè. Dat wie in mijn horecatijd, ik zei. Toen ik ging drills in een hotel, restaurant. En daar ging een hele goede slieterij. En zo wat heen. Dat de dominee en de dokter die hadden de drank bij mij bij. Het secretaris bij hun wist wel. En dan een briefje even op een bar gooien. Dat ze het er even in hadden. Ja, en maar zulke dingen, dat is al even bij. Want toen kwam de drank worden verkocht in de supermarkten. Het café waren een stuk minder. De kantines op een voetbalveld die floreren. Het is wel een hetgang dat je uit het caféleven staat. Ja, weer mooi tijd. Toen ging ik nog niet bij, hè. Want ik had dit borstzuin, zodra ik ben krijg, haal ik hem mee op. Nou, dan kwam er eerst een jongetje. Want nou, wie al had zien niet getrouwd. Iedereen die zei van, nou, ken je het net jongen? Zijn ze dan best wel. Maar in ieder geval, toen hadden we naar het zien hier, hadden we naar een jongen 12 famkes gekregen. Ja, wonder. Prachtig mooi. En toen ben ik opgehouden, ja, met mijn café leven. En daar ben ik eigenlijk in. Zo doe ik een hele grote spul.
En Sademan is dadelijk in 2000 goed begonnen. Ik ging een hele grote café spelen nog. En die zet ik bij de dik en was een advertentie in de kranten. En ik denk, nou ja, dit gaat zo mooi. Toen ben ik maar erop begonnen te keepje, weet je wel. En nou ja, Sademan ben ik eigenlijk in 2000 goed begonnen. Wat zijn dit voor leukerts? Dit zijn stokstaartjes. Stokstaartjes zijn lietse roofdieren uit het zuiden van Afrika. We hingen altijd 2 mannetjes en 2 wiefjes. En nu zijn er dus 4 jongen bij. Wat een drokke boel. Ja, een hele huishouding. Hoe bijzonder is het om 4 van die lietse stokstaartjes te krijgen? Ja, 4 is echt uniek. Het is meestal tussen de 2 en de 4 wat ze qua jong krijgen. Nou, deze had dus 4 gekregen en gelukkig doet het al heel goed, maar je ziet toch wel dat het toch gauw in een achterblijft. Dus dan hebben we hem besloten om apart te voeren, dat er een wat meer tijd had om te eten. Ze het net van hem aanpakken kennen. En nou, gelukkig loopt er al wat aardig bij. Je ziet hij is al aardig sterk weer. Er is er Ricky en die zit op die schouder. Ja, die is wees met mij. Ja, dat stokstaartje die broekt mij als een uitzichtpunt. Ze ziet altijd het hoogste punt uit. Er is altijd één stokstaartje die de omgeving in de gaten houdt. Die screent op gevaar. Ik ga het even niet eerst zetten. Die screent op gevaar. En nou ja, daarvoor is het hoogste punt het handigst natuurlijk. Dus Doop is op dit moment uitkijktoren? Ik ben uitkijktoren, ja. Waarom steen ze hield iets aan stokstief omheen? In feite doen ze dat om zinnen op te vangen. Ze hebben een soort van zinnencollector op de buik. En nou, ze hebben zinnen warmte nodig om het eten te verteren, steeds maar. Nou draven ze al even voort. Waarom doen ze dat? Er vleent een vleentuigoer. En maar goed, zij zijn net zo toek als uw meisken vanzelfs. Dus zij denken dat er een roofvogel overvleent. En een stokstaartje is een prooidier. Dat houdt in dat er eten wordt door horen roofdieren in wat ze oorspronkelijk bijkomen. En dus nou ja, slaan ze alarm in feite. Kom jongens. Nou zeg ik, ze doen elkaar heel iets wat naai. Dat klopt. Het is, mijn jong zag dat ze eigenlijk heel iets ouders aan het imiteren binnen. Dus als de heid alarm slaat, dan slaat hij ook alarm. Als de heid voortdurend denkt, zij wij maar voort. Ze weet eigenlijk helemaal net waarom. Als ze in de zinnen staan, gaan ze lekker met hun handen omheen staan. De jong heeft geen benul waarom. Eten ziekje. Dat is echt ontzettend leuk om te zien. Het ben correct lietse been. Ja, daar had het wel een protte voor. Hier hebben ze toch machines voor? Jawel, en dat ben ik ook wel met jou eens. Maar dit willen wij niet over de machine hebben. En waarom willen wij dit niet over de machine hebben? Waarom doe ik dit met Sefi? Het is een eeterpel. En een eeterpel, dit is een erpel die de hele winter bewaard blijft. En als je dat met machine doet, dan kan een erpel blauwe plekken krijgen. Dat haast wel een beetje schattig is binnen die moffen. Ja. Dat zie ik ook precies vertellen. Waarom heb ik moffen? Want dat ik een hele dag dit doe,
of een kwartdag, zeg maar. En de modder moet eraf. De modder is scherp, want het is klooi. Het is geen zand, hè. Het is klooi. En dat kan hard wezen. En wat gebeurt er dan? Ik zal hem even nu doen. Dan wordt dit rood en het vel gaat eraf. Dus dan krijg je al in principe een open hand. Verdienst je nou nog wel wat geld mee? Daar heb ik het niet over. Oh. Maar ik bedoel, als buitenstaander kun je denken van een beetje liefdewerk oud papier. Nee. Dus er wordt nog wel wat geld mee verdienen. Je moet er soms bedenken, de handel zit in mijn geest. En dat zit in mijn geen. Dus ik handel altijd. En dit binnen onze beeldstaan. Zo verkoop ik het. En wat is nou de lekkerste nevens die? In augustus. Als we de borgen rooien, dan vind ik het borgen lekker. Ik kan wel een borgen eten, dat kost niet. En kost niet, dat is kerst. Het scheelt ook nog van wat voor land komen de erpels. Als je ze van zachte land hebt, ja, dan is het dan komen ze van zwaardere grond. Ja, dan is de erpel lekkerder, want de grond moet het doen. Maar er zijn een heel groot mensen die zeggen, ja, wij vinden borgers lekker. Dan hoeven we dan maar 1 of 2 bakken borgers. En dan zitten ze al te roepen met mij wanneer komen de beeld staan. Ja, dan zeg ik, daar is nog geen tijd voor. Eerst borgers en dan beeld staan. Maar zodra als ik met de trekker door het dorp ga en ze zien de beeld staan, dan ben ze ook bij me en zeggen, we willen graag beeld staan. Nou, ik zeg, wel. Het is heel bijzonder dit, hè? Dit plaatje is net hè? Met 50 paarden naar boven stuiteren. Het is prachtig om te zien. Ja, het is ook wel een uitzondering, hè? Want we hebben natuurlijk normaal zoveel bezoekers, ATB'ers, ruiters, beschermd gebied, Natura-beschermingsgebied, Natura 2000 gebied. Het is een hoge uitzondering dat we dit doen. We zijn ook heel blij mee. Waarom? Omdat natuurlijk een zandverstuiving is gebaat bij dat het losgewoeld wordt, dat de wind erheen waait, dat het zand weer gaat stuiven. Het is een zandverstuiving. Er gebeurt niet zoveel meer. Het is een vrij klein gebied. Waar we blij zijn dat dit nu gebeurt. Door al die duizenden hoeven van die paarden wordt het zand losgewoeld. En een bepaald mosje wordt dan losgewoeld. En dan wordt het zand weer open. En dan blijft het ook open voorlopig. En als we dat dan regelmatig doen, zo 1 keer per jaar. Nou, dat is net genoeg om het zand weer los te maken. Zoals je ziet, het wordt dan bij helemaal omgewoeld. Dus dat is prachtig. Het is echt superleuk, omdat je van de paden af kan en echt door de heide, door de open zandvlaktes. Dat is echt heel gaaf. Ja, dat is echt leuk. Zeg maar, je kunt hier echt zo voluit, zeg maar. Dus wat je thuis eigenlijk nooit kan, want dan moet je altijd weer stoppen. En dus hier kun je echt een beetje hard en leuk. En Kirst dat ik onthiende vernemen dat hij het leuk vindt? Ja, heel erg. En waarom is het zo leuk om nou juist hier te rijden in dit gebied? Ja, nou ja, dan is even om die heen zijn. Het is gewoon mooi en even krassen. En het is gewoon skiën me in hier en het is gewoon prachtig. En Heem, je maakt al even flink uitleven, kind? Ja, zeker. Ja. We heel even krast. Ja. Ja, daarvoor komen we hier eigenlijk. Hè? En is het in het begin, is het voor het hinder ek wennen, verneemt dat ik?
Ja, het is wel even spannend, maar... nou ja, ze hebben opvoeding gewoon, hè? Dus, dus dat valt wel wat daar. Ze ben nou zo rustig als wat. Dus. Het is eigenlijk een spel. En ze hebben een spel bedacht eigenlijk dat je langs bakens moet lopen met je paard. 10 bakens, er zit een letter in verborgen. Letters moet je bij elkaar verzamelen, 10 letters. En op een gegeven moment moet je daar een woord uit maken. En dat woord is dan uiteindelijk, wordt een prijsvraag wordt eruit gehaald. En dan kun je er wat dingetjes winnen. Op die manier wordt het dus het is eigenlijk een spel.